Koopmans Bouwgroep wil een voorbeeld stellen met de renovatie van haar eigen kantoor. Slim samenwerken en een bestaand gebouw energie-neutraal maken vraagt veelzijdige kennis. Met de meest complete methodiek voor het meten en certificeren van de duurzaamheid van gebouwen is BREEAM als basis ingezet om te verduurzamen. BREEAM is een toetsmiddel wat erg breed is, dus niet alleen kijkt naar energiebesparing, maar ook naar andere thema's als ecologie, als water en management. En als je het aantoonbaar wil maken, is het ook mogelijk om een certificaat te halen. Natuurlijk heeft dit een voorbeeldfunctie. Want je laat als onderneming van Koopmans zien van kijk, zo kijken wij zelf tegen ons eigen bedrijf aan. Wij vinden dat we ook vooruit moeten. En het aardige is dat je samen, door ook keuzes met elkaar af te stemmen, ideeën, kennis uit te wisselen, tot een hoger niveau komt. Ik vind het met name briljant omdat het in de sector waarin Koopmans actief is tamelijk uniek is. En des te meer uniek omdat, nou, we weten allemaal dat het niet zo florissant is in de markt op dit moment. Maar dat Koopmans investeert om toch hun klanten te blijven bedienen en nog beter te gaan bedienen in de toekomst. En dat is wel heel uniek en moedig, vind ik. Wat we hier gecreëerd hebben is een gebouw die in ieder geval als een soort harmonica kan functioneren. Want het is flexibel. Of er nou heel veel mensen zijn of minder mensen, dat maakt in principe niet uit. We hebben gezorgd dat de randvoorwaarden goed zijn ingevuld, waardoor je eigenlijk altijd kunt anticiperen op veranderingen in de markt. Ja, materiaalgebruik is een van de thema's die binnen BREEAM gehanteerd wordt. Dat gaat over onderbouwde herkomst van materialen. Dus waar koop je je materialen in? En wat is dan de kwalificaties van die materialen? Hoe worden die materialen geproduceerd? Zijn dat ook producenten die ISO 14000 gecertificeerd zijn? Nou, waar we op staan is een heel mooi voorbeeld. De vloerbedekking is van Desso, cradle to cradle, is gemaakt van oude vloerbedekking. Dus hier staat die in wezen op nieuwe CQ oude vloerbedekking. Plafondplaten geldt hetzelfde voor. Door dat op hun eigen gebouw toe te passen, kunnen ze ervaring opdoen met BREEAM. Kunnen ze leren hoe BREEAM in elkaar zit, kunnen ze daarmee werken. En vervolgens het eigenlijk binnen hun projecten en aan hun klanten verkopen. Als je het goed doet, heb je uiteindelijk een certificaat. En dat certificaat kan beginnen met 1 ster en kan oplopen tot en met 5 sterren. In de markt beginnen we ook wel met PAS en dat loopt dan op tot outstanding. En dat is de gradatie waarbinnen je een score kan halen. Voor de medewerkers het belangrijkste is dat ze hier gewoon echt zich prettig voelen. Dat je niet in een kantoor zit, kantoorsituatie, maar dat je hier als het ware een klein beetje je ook echt gewoon thuis voelt. Dat is het belangrijkste. Een mooi kantoor maken is niet zo moeilijk. Maar een mooi kantoor maken waar mensen ook nog eens heel prettig en effectief werken, dat is een grotere uitdaging. Ik kan wel zeggen dat als ik nu hier rondloop dat ik al kippenvel krijg en dat ik bijna zeker weet dat Koopmans hier beter gaat werken en beter hun klanten gaat bedienen. Koopmans heeft een BREEAM Very Good certificaat behaald. Dat betekent dat ze meer dan 55% score hebben, oftewel een 3-sterren certificaat en daar zitten ze vrij royaal in. In mijn ogen zeker een geslaagd project.